De voordeur van het restaurant is naar buiten gedrukt. Die zou naar binnen gedrukt moeten zijn. Hoe krijg je dat voor elkaar? Auto ramt restaurant in heel Groot-Brittannië. Er is geremd, de remlichten branden nog. Het rempedaal is door de klap klem komen te zitten. Remsporen zijn er jammer genoeg niet. Het regende, in de zijstraat liggen de plassen nog. Maar de gevel vertelt ook het een en ander. Het restaurant ligt aan een flauwe bocht. Het golfje was gestolen door 4 mannen. De politie had de achtervolging ingezet. De dieven kwamen met grote snelheid van rechts. Vlogen uit de bocht en ramden het restaurant onder een schuine hoek. Het rechte spartbord raakte de muur onder de C van Kitchen. De muur sneuvelde, de auto boorde zich naar binnen. De rechte helft van het blauwe deel met de kerstversiering werd weggeslingerd en kwam uiterst links op het wegdek terecht. De onbewerkte achterkant van het hout is naar ons toegekeerd, maar er zijn ook blauwe delen te zien. Zich diagonaal door de gevel verplaatsend drukte het golfje de voordeur naar buiten. Het glas brak en ligt op splinters op de stoep. Tegen de zijmuur kwam de voorkant van de auto tot stilstand. De achterkant zwaaide nog een eindje door. Vandaar dat de auto haaks op de gevel kwam te staan. Nu het reservewiel en de startkabels. Ze komen uit de kofferbak. Wie heeft ze op de stoep gegooid? De politie is het niet geweest. Die gaat niet zo om met bewijsmateriaal op plaatsdelict. Of het wordt niet aangeraakt, of het wordt zeker gesteld in een plastic zak. Een markering geeft aan waar het gelegen heeft. Het moeten de autodieven zijn geweest. Hadden ze daar iets verborgen waarvan ze zich wilden ontdoen? Of zich mee verdedigen? Maar de auto was net gestolen. Wilden ze een lekke band wisselen? De achterkant van de auto staat niet scheef. Geen van de achterbanden is lek. Allebei de banden lek? Dan heb je niets aan één reservewiel. Een voorband dan? Dan neem je het reservewiel mee naar voren. Dat wilden ze net doen toen opeens de politie voor hun neus stond. Waarna ze alles lieten vallen